Willem Dekkema, is dit een van de activiteiten van de klimaatburgemeester? Nee, eigenlijk is dit mijn activiteit van de stadsherder, zelfbenoemd stadsherder van Almelo. Met een knipoog, hè, geloof ik? Met een hele vette knipoog. Wat bracht je op het idee om het hier te doen? Nou ja, dan komt de klimaatburgemeester terug. We staan hier bij het natuurhuis, mijn zelfbenoemd gemeentehuis van de klimaatburgemeester. En ik vind dit zo'n fijne plek en ik wou een keer mijn schapen scheren daar waar andere mensen ook ervan kunnen genieten. Want tot nu toe deed ik het altijd ergens op de wei, alleen met de scheerder. En dan waren we met z'n tweetjes en een bakje koffie en nu kan iedereen ervan genieten. Wat vind je van het groenbeheer eigenlijk in Almelo? Zou dat beter kunnen? Want ik zie heel veel van die weitjes waar ongetwijfeld jouw schapen ook komen. Ja, beter vind ik altijd alsof het niet goed gaat. Ik denk dat het heel goed gaat in Almelo. Het kan altijd meer. Iedereen wil altijd meer, maar van de bloemetjes en de bijtjes willen we meer. En ook daar zijn hele leuke initiatieven. Gisteren toevallig nog bij het Natuurhuis geweest, bij het initiatief van de Burendag, die in september plaatsvindt, van het Oranje Fonds. En naast dat je een leuke burendag hebt, is een heel mooi initiatief vanuit het Natuurhuis opgestart om bloembollen aan te schaffen via het Natuurhuis. En die zouden dan betaald kunnen worden vanuit het Oranje Fonds. Om heel veel bloembollen in die groene loper te krijgen. Want de groene loper is wel heel mooi met bloemetjes. Maar het hele vroege voorjaar missen we nog de bloembollen. En die gaan we daar onder andere aan de Aarstraat planten. En dat heeft de aandacht van de klimaatburgemeester? Dat heeft dan wel weer mijn aandacht. Ja, vind ik een mooi initiatief. Dus Natuurhuis doet heel veel kleine initiatieven met een heel groot effect. Heb je nog andere plannen als klimaatburgemeester? Verplichtingen misschien? Dan ben ik benieuwd, want ik heb mij aangemeld om mijn termijn te verlengen. Dat mocht ik zelf doen, dus dat heb ik dan maar gedaan bij het ministerie. Hoeveel jaar is het? In principe is het steeds een jaar. En tot de volgende klimaatweek. En dan zal er in principe ook weer een nieuwe klimaatburgemeester kunnen opstaan in Almelo. Nou, die kan zich aanmelden. Dan krijgen we een leuke competitie, dan komt er een nieuwe. Maar ik ben nog niet helemaal klaar. Ik heb een paar dingen bij de gemeente uitgezet waar ik nog niet klaar mee ben met de gemeente. Onder andere het opvangen van het regenwater van de dakgoten. En dat niet gelijk op het riool laten lopen, maar eigenlijk willen we dat naar een wadi hebben. Een wadi bij de Roolhofstraat? Ja, richting de A. Dan is dat nog een groen veldje. En dat, de gemeente ziet dat nog niet zitten. Terwijl het zo jammer is dat we, als we heel veel regen hebben, zoals toevallig gisteren, 25 mm in Nederland, in Almelo, de riool overstorten, storten weer over. En dat komt mee door al het water wat vanaf de daken komt. En of we dat nou in de wadi laten lopen. Ik weet dat in de Aarstraat nog steeds sommige mensen daar met heel veel regen de wc weer vol hebben staan. Bij mij borrelde het ook behoorlijk, hoor. Ja, dan is het dus iets nog niet goed. En als we dat water, dat regenwater nou eruit houden, dan kunnen we het misschien wel aan.